dames en heren, tof dat jullie kijken naar een gloednieuw video van mij. Holy shit, het is super traag. Nou, tof dat jullie kijken naar een nieuwe video van mij. Het is lang geleden dat ik Minecraft had gespeeld. Want mijn Minecraft die crasht de hele tijd. Ja, het is een lang verhaal, dus ik ben er nu in ieder geval weer. Lekker van de server. En vandaag is trouwens ook mijn vader jarig. Oh, dat is lekker. Jezus. Wat zou ik vandaag eigenlijk doen? Ik heb nog helemaal niet voorbereid. Ik heb nog helemaal niet gedacht wat ik vandaag zou doen. Als ik niet opneem, dan gaat alles goed. Altijd. Echt waar. Shit. Boom. Ik ga even in de server. Ja, ik ken al die regels wel. Wat ik zoeken ben, want zoeken vind ik wel het leukste hide and seek. Stars hair. Is er hem niet? Jeeps. Oei, ik ga beneden. Later. Ik wacht gewoon hier zo. Ja, mijn vader is vandaag, ja. Wow, leuk dat we echt een kleine kabouters zijn. Want kijk, hier is bijvoorbeeld een kast. Daar zit een oven. Er zit nog een kast. En de la open. Dat is een kruk, denk ik. Waar ben ik? Ik ben oven. Gaat dat lukken? Ik weet het niet. We zullen zien. Oh, wacht. Oh, ik ben een pot. Oh.
nu zit je zelf te denken, hey Jort, zien ze jou nog niet? Oh shit! Ja, maar ik heb nu ook geen zwaard bij me. Dat is zo oneerlijk, ik heb geen zwaard bij me. Oh yes, we gaan beginnen. Wat gebeurde daar? Ik word hier nog kapot gemaakt. Oh, ik heb een bed. Waar? Jezus, dat lekker hier zo. Hij let kapot hard. Ja, moet ik even wat slopen, dan komt alles weer tevoorschijn. Ja, kan ik weer niet op. En hij zit al daar met verstoppers. Had ik hem? Ik had hem. Heb je nou een hol? Er zijn nog twee potten over. Wacht, dat heb ik al gemaakt. Kijk, een seconde, maar dit ding niet lekt echt. Dit ding lijkt dat niet normaal. Ja, ik zie hem. Oh. Ja, maar jemig! Dit ding die lijkt echt kapot hard. Ja, dat is zo haat. Dat is zo haat. Ik ga de video voor jullie even afsluiten. Oh shit. Nou, ik ga zeggen
Vond je deze video nou tof? Doe even een duimpje omhoog. Vergeet niet te abonneren op mijn kanaal hier beneden of hierboven.